X. Waar had de X-Factor? Waar had de Voice? Waar had de stem van Loertse Wierum? Ik ben Guido en dit is BIS TV. Wist je dat het Benny in Plosspil al meer dan 20 jaar besteedt? Hallo Wiep. Hey Guido, Ja, hi. dat is van het bestuur. Absoluut, ja. Waar zocht je nou bij een auditie? Nou ja, als je het AT, het artistieke team, die bepaalt welk band je er trogiert. Maar dat wordt jongen naar hun complete uitstraling, de doens en hoe ze het jongen. En ben je hem correct als bij The Voice op ziek naar de stem van Loertse Wierum? Er zijn natuurlijk heel volle stemmen van Loertse Wierum en we zien je alle randen die bij elkaar kloppen natuurlijk. En wat matte de band al je dwaan deze dag? Ze zijn verdeeld in groepjes en we hebben vorige week een ronde audities gehad, wie ik verdeeld. Ze moeten hun acteertalenten zien laten, drama, ze moeten jongen en ze moeten groepen bij kennen. BIS TV jongelang, wie is mij een paard? Want do wist dat ik hinnen mat. Doch de eerste set, do wist dat ik beginnen mat. Er is een plak voor mij. En er is een plak voor die. BIS TV jongelang. Waarom hast je de stem van Loertse Wierum? Ik vind het wel leuk om te zongen. Nou, dat weet ik eigenlijk net. Het is gewoon leuk. En misschien ben ik zo geboren als ik met zo'n stem. Omdat ik wel een mooie stem heb, denk ik. Jongens, een stukje dan. Oké. We hebben tussen tekkel en hij hiet van Ties. Het is een oude snupper, hij is altijd vies. Zie just erop een kop in een jeskosek. Van al het kerpentroepje, hij een zere bek. BIS vind ik superleuk. En waarom? Omdat ik van toneelspelen hou, van zong en van douchen. En is een auditie echt spannend? Ja, in het begin wel, maar nu is het net meer spannend, want nu is het gewoon leuk. En ik heb dit al een keer gedaan. Ik ben YouTube ziek best naar de stem van Loertse Wierum. Maar het is zo moeilijk, alle bands binnen echt heel goed. Gelukkig is het net om mij om te beslissen waar mooi speel je maar band Plosspil. Volgende aflevering gaan we zijn bij de eerste repetities. En wil je nou op de heegte blijven van de BIS TV? Volg je ons dan op Twitter of abonneer op ons YouTube kanaal. Tot de volgende keer!